Ik wil alvast beginnen om IMIT te feliciteren met NOVA-accreditatie. Het is niet niks. Ik werk zelf als, ik ben zelf medewerker van. Ja, het is inderdaad een applaus waard. Ik ben zelf onderdirecteur op het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur. En inderdaad ben ik aan het begin ook erbij geweest om zeg maar een bijdrage te leveren. Wat ik zo bijzonder vind aan IMIT is eigenlijk die volharding. En bovenal die eenheid binnen binnen de studenten. Ik heb altijd bewondering gehad omdat wanneer je met een probleem geconfronteerd bent, dan gaat het erom hoe ga je dat gezamenlijk aanpakken. Het is echt ook heel specifiek, praktisch gericht, wat ik altijd heb bewonderd. Ik ben zelf geen ICT-man, maar de methodiek dat wordt toegepast bij IMIT is hoe kan ik ervoor zorg dragen dat ik mijn werk of het probleem waarmee ik op mijn werk geconfronteerd ben op te lossen. En ik denk dat hier bij uitstek de plek is om naar die oplossingen te gaan zoeken. En dat is wat ik dus bewonder van IMIT. En ik denk dat daardoor ook die overtuiging naar die accreditatieraad ook, zeg maar, dat heeft geschild natuurlijk. Want ik weet hoe de accreditatieraad werkt. Er zijn strakke jongens die echt zwart-wit kijken. En ik denk dat het heel veel voeten in de aarde heeft gekost om de mannen te overtuigen. Als ik zou moeten adviseren is, ga inderdaad ervoor. Het lijkt veel, het is ook veel eigenlijk naar die koers gekeken, maar het is nog steeds hetzelfde toen we waren begonnen. Dus in principe is er qua collegegelden niets veranderd. Of zelfs naar beneden gegaan, als ik het goed begrijp. Ik wil eigenlijk, nogmaals ook weer afsluiten door te feliciteren, want het is, als je moet begrijpen hoe een accreditatie op gang komt, dan willen de meeste opleidingen er liever niet aan beginnen. Maar nogmaals, door hard te werken, door te blijven volharden, door te blijven geloven, door te blijven investeren in jezelf, in de organisatie, dat is een belangrijk gegeven. En ik denk dat wanneer jullie als studenten hier komen, dat jullie gaan meeliften in die ontwikkeling. Want ICT, ik moet zeggen, vanuit het onderwijs is er nog bitter weinig wat ten aanzien van ICT in het onderwijs. We zijn wel begonnen met een opleiding op IOL, maar als het gaat om de toepassingen van de techniek, dan hebben wij nog een grote inhaalslag te maken. En ik denk dat vanuit IMIT zeker een aanwinst zal zijn om die mensen binnen de verschillende ministeries, maar ook binnen de verschillende organisaties daar een onderdeel te laten zijn. Nogmaals, IMIT, gefeliciteerd. Het lijkt alsof ik nog... Misschien kan je even de waarde van de erkenning van het ministerie van Onderwijs. Misschien kan je aangeven wat voor impact dat heeft op de student die met een certificaat komt, dat staat nu nog erkend. Nou, het is eigenlijk vanzelfsprekend. Het geeft je eigenlijk, er gaat een andere wereld voor je open. Dat betekent dus dat die aansluiting op die arbeidsmarkt, althans internationaal gezien, als je een diploma hebt en er staat geaccrediteerd NOVA, dan maakt het niet uit waar je gaat met je diploma. Je bent een afgestudeerde van een Bachelor Opleiding en je gaat gewoon een aansluiting kunnen vinden in het buitenland. Trouwens, het is heel erg belangrijk natuurlijk. Het zegt iets over de organisatie, het zegt iets over de opleiding. Een NOVA-accreditatie, ik ga het even niet in waarde uitdrukken, want ik weet dat het heel veel geld heeft gekost. Maar het is niet te vergelijken met de inspanningen die daarmee gepaard gaan. En
Ik weet dat er een aantal instituten al ook vastlopen vanwege die hun accreditatie hebben ingediend en het loopt vast op bepaalde aspecten. Maar goed, het is een proces en ik ben blij dat jullie dat proces hebben doorlopen als organisatie. Want dat zegt ook heel veel natuurlijk over hoe IMIT wordt gerund. Want misschien is het belangrijk ook om aan te geven. Niet alleen dat onderwijsproces wordt zeg maar, daarna gekeken, maar ook hoe de organisatie werkt. Hoe zit de organisatie in elkaar? Kan je wil ik bijna zeggen, kan je vertrouwen stellen in de organisatie. Dat betekent er is een mate van transparantie aanwezig, wat tegenwoordig heel moeilijk te vinden is natuurlijk. Maar het is een belangrijk onderdeel van het accreditatieproces om te weten wat jij als student recht op hebt, maar natuurlijk ook de organisatie als plicht heeft om datgene aan te bieden wat van het bedrijfsleven, van de arbeidsmarkt wordt verwacht. Want ik weet dat ook de werkgevers van de studenten onderdeel zijn geweest van het accreditatieproces. Dat betekent dus bijvoorbeeld de werkgever wordt gevraagd, die mensen die bij IMIT hebben gestudeerd, voldoen ze eigenlijk aan de competenties en de vaardigheden die ze daar leren. Eigenlijk komt het erop neer, dat wat ik hier leer, kan ik het toepassen? Heb ik er als werkgever iets aan? Als 90% nee had gezegd, dan was er geen accreditatie. Als 90% dat wel heeft gezegd, dat betekent dus dat wat je werkelijk hebt geleerd, dat het hier is blijven bekleven en dat je het vooral kan toepassen op de werkvloer. En dat is heel erg belangrijk. Tegenwoordig krijg je heel wat ballast. Ik ga geen organisaties noemen, maar heel wat ballast dat onnodig studenten moet, ja, je kan je tijd beter anders gaan besteden. Dus hier is het echt praktische toepassing. Wat heb ik een probleem aan het werk, hoe kan ik het toepassen? En dat is altijd wat ik heb bewonderd. Want ICT, tot hier begrijp ik het. Maar als ik naar daarover moet gaan, dan vraag ik liever een afgestudeerde van IMIT om mij daarin te begeleiden. Maar goed, nogmaals, gefeliciteerd. Ja, dankjewel. Hey, applaus. Oké, ik stel voor, mochten er mensen zijn die nu nog vragen hebben, dan kunnen die nu gesteld worden. Ja, die dame heeft nog een vraag. Rydel, heeft u nog een die ervoor? Ja, doe maar dit. Hallo. Ja, dus ik ga 2 simpele vragen maken. Ik heb begrepen dat die inschrijfperiodes voor de schooljaar zijn in oktober en dan er nog eentje is in januari of maart. Klopt dat? En mijn tweede vraag is, jullie het diploma dat je dus krijgt na die 3 jaar wanneer je bent afgestudeerd als bachelor. Hoe zit het als je daarna naar het buitenland wil om verder te gaan studeren voor je master, etc. Is het daar ook erkend, etc. Dus hoe zit het precies daarmee? Jullie kunnen de vraag beantwoorden over de internationale erkenning. Dus ten aanzien van NOVA is een orgaan die volgens de accreditatie van Europa werkt. Dat betekent dus dat de Europeanen naar hier zijn gekomen om de opleiding te accrediteren, omdat Suriname geen standaarden heeft. Dus het is namelijk zo dat dezelfde, dus
dubbele descriptoren die zijn gebruikt, dat zijn standaarden die men heeft gebruikt. Dezelfde standaarden hier zijn toegepast. Daarom moesten ze 10.000 euro betalen. Dat is niet niks. 13.000. Oh, dat is exclusief die andere fee. Maar goed. Dat betekent alleen dus dat u rechtstreeks aansluit op de opleidingen die in het buitenland, als u verder wilt gaan studeren. Dankjewel. Even de andere vraag. Wat is de andere vraag? Oké, inschrijven. Kijk, we hebben een secretariaat. De dames van het secretariaat zijn allemaal daar. Inschrijven kan je elk moment, zelfs nu. En we zijn ook van maandag tot vrijdag voor dat soort zaken van 6 uur tot 8 uur, denk ik. En we starten alleen in oktober met de HAVO-opleiding. Maar als iemand denkt dat hij kan instromen en we hebben een examencommissie en de examencommissie zegt van oké, zo iemand kan instromen in de tweede of derde blok, dan kan het. Het gaat om de vakken. Tom zei net iets van de leerwijzers, maar dat is nu te ver om uit te leggen. Maar elk vak heeft eigen leerdoelen en dat soort zaken. Dus in elk vak heeft een leerwijzer en in de leerwijzer staat wat je ingangsniveau moet zijn. Dus als je in oktober instroomt, dan weet je zeker dat je voldoet, weet je wel, want dan heb je dus gewoon een proces stop. Maar als je ergens midden in het jaar instroomt, heb je best kans dat je niet alle vakken kan volgen, omdat je dit ingangsniveau niet voldoet. Maar marketing ga je wel kunnen volgen en bedrijfskunde. Maar die technische vakken, die zijn meestal gekoppeld. Van begin, niveau 1, niveau 2, niveau 3. Dus het beste is instromen in oktober. Dan weet je dat je goed zit. Begin oktober. Oh, even nog een vraag. Van jou ten aanzien van accreditatie. ADEC is ook niet geaccrediteerd. En die mensen van ADEC studeren voor ons meer over de hele wereld. Ja, dat is van staatsolie. Staatsolie is gesponsord. Maar ik bedoel het standaard ADEC. En alle mensen van ADEC studeren voor ons in het buitenland. Soms moeten ze misschien een jaartje over doen. En niet alleen ADEC, maar EDC. Volgens mij is maar één opleiding daar geweest. Ook via het buitenland. Trouwens, wij zijn de enige opleiding die 100% from scratch is geaccrediteerd in Suriname. Geen enkele andere opleiding is van scratch. Wat is dat boek? 450 pagina's. Zeg maar, hou het omhoog. Dat is 100% e-mail. En ik zeg dat, en waar is die camera? Nee, die camera moet hier. De meeste opleidingen zijn kopiëren, maar die hadden een partner, een buitenlandse partner. En via de buitenlandse partner zijn ze geaccrediteerd. Wij zijn 100% Suriname. Alles wat daar staat van regel 1 tot regel 450 kennen we uit het hoofd. Onze studenten, er zitten studenten hier en komen straks een paar aan het woord. Als ze een probleem hebben, hoeven we alleen maar te zeggen, ga jouw probleem bekijken in dat dossier en de oplossing staat ook daar. Ik wil toch even iets zeggen dat ik jullie wat opgemerkt. Kijk, wij zijn een research instituut. Research. Dat wil zeggen van, wij geven nooit een boek de schuld. Of een verslag. Of wat dan ook. Als je iets hier doet, een test of een opdracht en het mislukt, dan is het jouw schuld. Dus we gaan door blijven researchen tot het lukt. En als het niet lukt, dan hebben we een verklaring waarom het niet lukt. Maar we gaan niet zeggen, geen enkele docent gaat hier zeggen, nou weet je wat, we gaan het ding maar stoppen, want in het boek is niet correct. Nee, die student heeft geen probleem. Niet met mij, met de studenten. Oké. Luister, ik heb een paar oud-studenten hier. Ik heb ook een docent hier, een alumnus, een ex-student, die ook nu docent is.
En ik heb 2 studenten, Jana Hun, die man heeft in zijn eentje meer views op Facebook dan alle andere video's bij elkaar. Jana Hun mag even komen staan, want misschien willen die mensen dan zien waarom. Niet meer dan die Shamadar. Ja, want die heeft een replay, die heeft een robot. Een robot heeft die dingen gedaan. Maar goed, en we hebben nog een dame. Dat is, hoe heet ze weer? Ivana. Ivana is 3e jaar student. Ja, ze had het zelf vertellen. Oké, we zullen beginnen bij wie? Ryan? Ryan is docent, tevens ex-student. Oké. Ja, goedenavond mensen en welkom. IMIT, ik ben er geweest vanaf het begin. En ik heb altijd gezegd, IMIT is uniek. Sorry. Ja, waarom? Omdat IMIT de juiste mix heeft. En dat zeg ik altijd hoor. Van de competenties, de leerspelen, theorie, praktijk. En het gaat erom, wat kan je in de praktijk doen? Want dat kan niet wel je baas of je chef of je directeur weten problemen op te lossen. Systemen implementeren. En daar gaat het om. Dus, daarom zeg ik, IMIT is uniek en stel je het al, IMIT is echt Surinaams. Dus dat wil ik voor meegeven. Goedenavond samen. Ik volg hier bij IMIT Business Management en IT. Ik heb voor die stroming gekozen omdat ik eigenlijk toen ik binnenkwam, had ik mijn eigen business. En ik wilde dat eigenlijk een beetje gaan beter gaan leren managen. En ook natuurlijk, ik hou van IT, dus ik heb dan ook direct voor IMIT gekozen omdat ze beide dan bieden. Ook in het algemeen ben ik iemand die echt zelf mijn eigen onderneming van houdt op mijn eigen onderneming kan hebben, want ik ben laatst ook weer gestart in marketingonderneming. En ik heb heel veel strategieën van geleerd, van zijn vak. Ja, nou de studie ervaar ik als positief, omdat ik eigenlijk, ik kwam binnen met meer business ervaring. En op het gebied van netwerken, IT-netwerken en ook programmeren, ik doe ook webdesign. En ik heb ook heel veel programmeertalen geleerd, waardoor ik een beetje meer controle heb over mijn webdesign. Dus over het algemeen heb ik IMIT als positief ervaren. En ik denk ook dat het een heel goede aanrader is voor jullie. Ja, dat is het. Ja, en zoals je ziet, die stap wordt van de sport gezet. We krijgen ook presentatietechnieken, dus we moeten improviseren om dit te doen. Ja, oké. En